Goedenavond allemaal, van harte welkom bij een nieuwe uitzending van het Alzheimer Café Venray. De uitzending van mei. Van harte welkom aan de kijkers thuis, zeker van harte welkom aan alle bezoekers hier. Ik zeg het elke keer en ook nu weer. Mocht u willen, voel u vrij om een keer hier aan te sluiten. Het is hier een gezellige, warme sfeer en iedereen is welkom. Vanavond hebben wij als gastspreker de ergotherapeut. Bij dementie wordt vaak gedacht, vooral gedacht ook aan geheugenverlies. Maar helaas komt Alzheimer en dementie met veel meer moeilijkheden. Bijvoorbeeld moeilijkheden in de dagdagelijkse bezigheden. Dingen die niet meer lukken, dingen die voor een mantelzorger lastiger zijn om over te nemen. Allerlei zaken die rondom het ziek zijn het dagdagelijkse leven wat moeilijker kunnen maken. En voor zover ik begrepen heb, kan een ergotherapeut daar zeer helpend en ondersteunend in zijn. En daar gaan we vanavond meer over horen met onze gastspreker Eve Bartels. Goedenavond Eve. Jij bent van ergotherapeut, van Knooppunt. Ik kijk even op je shirt, dan hoef ik het niet te onthouden. Knooppunt Leefstijl en Bewegen. Yes. Wil je nog verder iets van jezelf voorstellen? Ik ben 33 jaar, gelukkig getrouwd met 2 mooie kinderen erbij. Ik woon in Belveld, net onder Venlo. En ik werk nu ruim 5 jaar als ergotherapeut bij Knooppunt. Daarvoor nog in andere praktijken gewerkt, maar lekker dicht bij huis, dus vandaar. Goed zo, van harte welkom. Het is niet helemaal voor niks dat jij hier ook bent, want jij hebt een scholing, begrijp ik, die gericht is ook op dementie. Komt dat dadelijk aan bod of kun je daar... Oh, komt aan bod, zeker. Nou, wat we dan doen, want dat hebben we ook afgesproken. Jij hebt een mooie presentatie voorbereid. Dan geef ik de vloer aan jou en dan ga ik zitten. En laat ik me verrassen door wat je te vertellen hebt. Hartstikke mooi, dankjewel. Goed zo, dankjewel. Ja, fijn dat de zaal zo goed gevuld is. Goedenavond allemaal. Mijn naam is Eve. Ik ben, zoals net gezegd, ergotherapeut bij Knooppunt. En ik heb de eer om vanavond jullie wat te mogen vertellen over mijn mooie vak ergotherapie. Ik ga jullie vanavond meenemen in het verhaal wat een ergotherapeut voor jullie, of voor iemand met dementie of Alzheimer en de mantelzorger, eigenlijk het hele systeem kan betekenen. En dan begin ik even bij de basis, dat jullie een beetje weten wie ik ben en waarom ik hier ben vanavond. En vervolgens duiken we de diepte in over ergotherapie en specifiek bij deze doelgroep. Ik werk dus bij Knooppunt Leefstijl en Bewegen. Ons motto is altijd: jouw welzijn staat centraal. Het allerbelangrijkste wat de meeste zorgprofessionals vinden is dat degene die tegenover ons zit, daar draait het allemaal om. En dat motto dat vinden wij ontzettend belangrijk en dat dragen wij ook heel graag uit. Wij werken met 4 ergotherapeuten, een hele hoop fysiotherapeuten, leefstijlcoaches, diëtisten, oefentherapeuten. En wij zitten al sinds 10 jaar hier op de Langstraat in Venray gevestigd. Nou, waarom laat ik dit even zien? Dat vond ik belangrijk, want wij werken met een groot team. En dat is omdat wij nooit met oogblikken of met, hoe zeg je dat, een paard met zijn oogkappen. Wij kijken het altijd breed. Wij kijken altijd naar de mens aan zijn geheel en niet alleen maar met de vraag die tegenover mij zit. En dat doen wij met de hele club samen. Dus ben je bij mij niet op de goede plek, ben je beter bij Pietje af, dan stuur ik je met alle liefde door naar Pietje. Dan ben je het beste mee geholpen. Nou, ondertussen 10 kilo lichter, maar de foto is er niet aangepast. Mijn collega Danielle en ik zijn ergotherapeuten bij Knooppunt die zich gespecialiseerd hebben in een stukje edoma. Nou, wat is nou edoma? Edoma is een specifieke scholing voor ergotherapeuten, waarin wij ergotherapeuten leren hoe we een oudere met dementie, de mantelzorger en het systeem eromheen, nou zo goed mogelijk kunnen coachen, adviseren en trainen op het gebied van dagelijkse dingen doen. Ik zal straks even uitleggen wat dat nou precies inhoudt. Mijn collega Danielle die zou er eigenlijk vanavond zijn, die werkt hier ook in Venray. Ik werk zelf op locatie Baarlo, maar goed, we hebben dezelfde expertise. Danielle kon niet vanavond wegens omstandigheden, dus ik mag het praatje vandaag overnemen. Nou, ergotherapie bij ouderen. Ik begin even bij de basis. Wat doet een ergotherapeut in de algemene zin bij de doelgroep ouderen? 50, 55 plus. Dat zien wij al als ouderen. Is erg jong, maar goed, daar kan al van alles mee gebeuren natuurlijk. Nou, wat doen wij? Een ergotherapeut die helpt mensen
om dagelijkse dingen weer zo zelfstandig mogelijk te doen op een manier die bij hen past. Wij richten ons op het doen, op het bezig zijn, op activiteiten. Denk aan aankleden, koken, bewegen, zelfzorg, dagstructuur en al het andere wat je op een dag kan doen. Nou, wat doen we nou in de behandeling? Dat is altijd individueel maatwerk. Hebben wij meneer Jansen voor ons. Meneer Jansen is 65 jaar, is nog aan het werk. Dan gaan we in die setting aan de slag. Hebben wij mevrouw Peters. Mevrouw Peters is 70, doet vrijwilligerswerk en is mantelzorger. Dan gaan wij ook in de casus van mevrouw Peters op maatwerkniveau aan de slag. Dus leg maar eens uit wat een ergotherapeut is. Het is ontzettend breed. En dat ligt niet aan jullie, dat is ook echt zo. En hou even voor ogen dat een ergotherapeut zich altijd bezighoudt met activiteiten. Daar kom ik straks even op terug. Dan ga ik nu even inzoomen. Ergotherapie bij de doelgroep ouderen met dementie. Wat doen we daar nou eigenlijk? Eigenlijk grofweg hetzelfde, maar dan volledig ingezoomd op het systeem bij iemand thuis. Iemand met dementie heeft vaak een partner, soms ook niet. Dan doen kinderen vaak wat meer, vrienden, buren, familie. Je hebt nooit met één persoon te maken, altijd met een geheel. Daaromheen zweven nog ergens allerlei zorgprofessionals. Dus het is best wel een complex plaatje. En dat verschilt wel met een stukje, vaak verschilt dat wel met een stukje van de reguliere ouderenzorg. Wij gaan in het bijzonder inzoomen op het ondersteunen van gewoontegetrouw functioneren. Dagelijkse routine. Wij gaan in kaart brengen van de dingen die wel nog lukken. En daar iemand echt in zijn kracht zetten. Wij zorgen voor een stukje mantelzorgondersteuning. Maar dan vooral praktisch gericht. Hoe is die mantelzorger nou net in staat om net wat beter te functioneren. Net iets minder op zijn bordje. En wel op een manier die bij het systeem past. En als laatste in de eigen vertrouwde omgeving werken. Ik kan bij ons in de praktijk, meneer Jansen, ik benoem hem vaak, hij is een fictieve patiënt natuurlijk. Ik kan allerlei dingen gaan oefenen. Van koffie zetten, tot de was vouwen, tot een potje kaarten. Maar zolang wij niet bij meneer Jansen thuis in de situatie zijn, kan hij dat nooit op dezelfde manier uitvoeren in de thuissituatie. De materialen zijn anders, de omgeving zijn anders, de prikkels zijn anders. Misschien andere externe factoren die nog van invloed zijn. Dus wij vinden het super belangrijk om altijd bij de mensen thuis te komen. Dus in de eigen context, in de eigen omgeving. Wordt het dan een beetje helderder? Ik zie voorzichtig wat mensen knikken. We gaan wel echt de diepte in, komt helemaal goed. En een van de dingen die we ook ontzettend belangrijk vinden is structuur. Structuur in je dag, maar ook structuur binnen een activiteit. Als je altijd op dezelfde manier je kopje koffie zet, dan is dat veel makkelijker om op dezelfde manier te blijven doen dan wanneer je weer een keer switcht van koffieapparaat. Dat je andere koffiekopjes op een andere plek hebt. Dat de suiker en melk in één keer op lijkt te zijn. Ja, dat zijn toch wel dingen die de structuur en activiteit helemaal op zijn kant kunnen gooien. Waardoor het soms ook gewoon niet lukt voor iemand met dementie. EDOMA. U heeft het net al eerder gehoord. EDOMA is een ontzettend waardevolle scholing voor ergotherapeuten. Nou, waarom is dat zo? Als ergotherapeut is het belangrijk dat je dat systeem rondom de ouderen met dementie, dat je dat echt begrijpt. En met begrijpen bedoel ik dat je wilt weten wie is nou die persoon die tegenover mij zit. Wat vindt hij belangrijk? Hoe is hij opgegroeid? Welke normen en waarden heeft diegene? Want dat heb je nodig om iemand goed te kunnen adviseren. En goed te kunnen trainen. Als jij niet weet op welke manier dat je nou het beste bij meneer Jansen aan kunt sluiten in je advies of in je training, dan begrijp je ook niet goed hoe je dat moet insteken. En hoe je daar komt die training die komt nooit zo goed tot zijn recht. Nou, hoe doen we dat nou? Er zit een bepaalde structuur achter. We gaan eerst altijd samen zitten met de mensen, met een kop koffie en een stuk vlaai. Hoop ik altijd, het is niet altijd zo natuurlijk. We gaan echt het gesprek hebben van, goh, hoe gaat het nou eigenlijk hier? Hoe gaat het met u? Hoe gaat het met uw partner? Mantelzorger vaak. Vaak zitten er ook nog kinderen bij.
Hoe ruilt en zeilt het hier thuis? Welke dingen loopt u tegenaan? Welke dingen gaan er heel goed? Wat vindt u beide belangrijk? En je ziet altijd dat in zo'n gesprek mensen nooit het achterste van hun tong laten zien. Sommige mensen kunnen dat wel en dat bewonder ik altijd. Maar vaak is het zo dat de dynamiek van een gezamenlijk gesprek is toch altijd ietsje meer ingetogen. Als een mantelzorger bijvoorbeeld best wel hoog heeft zitten en het is toch allemaal net wat te veel om het op het bolwerken, dan komt dat in dit gesprek vaak iets minder duidelijk naar voren toe. Nou, om dat nou echt op te vangen, hebben wij ook nog een gesprek met de ouderen met dementie, om vooral in te zoomen op vroeger. Hoe is diegene opgegroeid? Wat heeft iemand altijd gedaan in zijn werkende leven? Hoe is het met familie? Hoe is de relationele sfeer? Wat vindt iemand belangrijk? Wat zijn iemands normen en waarden? En hoe ervaart iemand het nu? En datzelfde doen we dus ook met die mantelzorger. En dat is 1 op 1. En dan zie je vaak dat er toch nog wel wat dingen op tafel worden gelegd waarvoor iemand zich schaamt. Iemand durft iets misschien niet uit te spreken aan partner. En dat komt in het gesprek 1 op 1 met de mantelzorger vaak wel naar boven. En als het niet naar boven komt, ja, als je een beetje vingerspitsengevoel hebt voor emoties, dan prik je er wel doorheen. En dan kun je er wat gerichter op gaan doorvragen. Van ja, goh, vertel eens, ik zie toch wel dat je een beetje teruggehouden bent. Vertel daar nog eens wat over. En dan komen er vaak toch dingen op tafel waarvan je denkt van, oh, dat is wel belangrijk dat we dat weten, want daar moet dan misschien iets mee. Ik zie af en toe ook wel mensen knikken van, ja, dat is zeker waar. Ja, dat is ontzettend waardevol. En dan heb je die informatie. Je kent diegene die tegenover je zit. Je kent de mantelzorger. Maar dan? En dan komt er een doelengesprek. En in dat doelengesprek wordt alles op tafel gegooid. Open en eerlijk. Dit vindt Pietje. Dit vindt Ruusje. Wat gaan we doen samen? En dat is heel belangrijk. Want zolang dat gesprek niet heeft plaatsgevonden, heb je nooit alle neuzen dezelfde kant op. Uitzonderingen daar gelaten, dat is ontzettend bewonderingswaardig als het wel lukt, maar vaak is dat niet zo. En dat heb je wel nodig. Want als de mantelzorger echt overloopt, wat we regelmatig tegenkomen, dan is het ontzettend belangrijk dat er in oplossingen wordt gedacht en dat het systeem in een kracht wordt gezet, waardoor die mantelzorger zijn kop boven water kan houden. En het liefst op een manier waar die ook nog lekker in zijn vel zit. En dat zijn onderwerpen die dan aan bod komen. Dat is niet altijd even leuk, dat is soms confronterend, maar wel noodzakelijk om het vervolg hiervan, de behandeling, de interventies, waar we het straks over gaan hebben, om dat echt goed neer te zetten. En het vervolg is inderdaad, er moet wat gaan gebeuren en daar gaan we iets mee doen. En waarschijnlijk is het nu nog steeds niet helemaal duidelijk wat een ergotherapeut doet. Daar gaan we nu verder op inzoomen. Hier zien jullie een ontzettend lange, grote lijst. Jullie hoeven dit niet helemaal te lezen. Wat wij vaak doen, stel nou de mantelzorger loopt over. Er moet iets geregeld worden waardoor de ouderen met dementie, iets wat diegene zelf graag doet, wat betekenisvol is voor diegene, dat willen we proberen te verbeteren is misschien niet het goede woord, maar iemand daar wel eens zijn kracht in te zetten, een manier te zoeken, hoe lukt dat nou wel? En of dat nou is een kleine activiteit als de vaatwasser in of uitruimen, met allerlei soorten trainingen, technieken, etc. Of dat je gaat zeggen, die mantelzorger moeten we ruimte voor maken, we moeten voorzieningen in gaan zetten, hulpmiddelen in gaan zetten of iets dergelijks. Maar om nou even weer te geven hoe complex wij een activiteit induiken. Om het heel simpel te houden, de activiteit koffie zetten. Je pakt je kopje, je zet hem onder dat koffieapparaat, er komt koffie uit en je bent klaar, je hebt je kopje koffie. Wat daar allemaal mis in kan gaan, dat geeft dit beeld wel een beetje weer. En op ieder item zijn actiepunten voor. Je kunt op ieder item, echt op maatwerkniveau, kun je gaan inzoomen. Goh, Pietje vindt de kopjes niet meer in de kast. Oké, kunnen we dan iets met een woord op dat kastje? Servies of koffiemok of iets dergelijks. Of moeten we met pictogramma gaan werken? Of lukt dat niet meer en heeft iemand auditieve cues nodig? Dus net even dat setje van de mantelzorger. Moet dat
moet die kastdeur verwijderd worden, dat iemand visueel meteen ziet, hey, goh, daar staat het. Want dat is wel het verschil tussen Piet kan zelf een kop koffie zetten, of Piet kan geen kop koffie zetten. En des te vaker dat je meemaakt, goh, het lukt niet, des te moeilijker of des te meer energie kost het dat hele systeem om met die situatie om te gaan. En het is echt maatwerk. En dat laat dit ook wel een beetje zien. Want ja, als ik even naar de bovenste kijk, visuele cues. Nou, ik noemde er best wel een aantal. Hè. Je hebt je kunt een etiketje ophangen, er kan tekst opstaan op een kastdeur. Om die koffiemok te zoeken bedoel ik dan. Of je moet je die kastdeur verwijderen, of moet je een glazen kastdeur installeren. Of je hebt ontzettend veel opties. En dat geldt bij al deze dingen. Ik heb ze niet eens allemaal erop gezet, want dan werd de sheet echt niet meer te overzien. Maar dat is dus de kracht van wat een ergotherapeut doet en kan. We gaan echt op tafel leggen, wat vindt Pietje en Truusje, wat vinden ze allebei belangrijk? En waar zit nou het eikelpunt? Waar moet een stukje ondersteuning, oplossing, training in gaan komen? En dat kan dus bijvoorbeeld op zo'n manier. Er zullen vast wel hier en daar wat vragen ontstaan. Dan mag u straks mag je die even bewaren en dan komen we daar later even op terug. Ik heb, om het even wat praktischer te maken, heb ik ook wat casuïstiek voorbeelden. Van ja, goh, waar kun je nou aan denken? En ik begin met mevrouw Van Dijk. Het zijn geen echte bestaande patiënten. Het is gewoon even een waargebeurd verhaal met een eigen verzonnen naam. Meneer Van Dijk, die wilde blijven koken. Maar in dat proces van het koken werden regelmatig stappen vergeten. Soms brandde het vlees aan, soms werd het gas niet uitgezet, soms werd het gas niet aangezet, soms ontbraken de ingrediënten, noem maar op. Nou, wat hebben wij nou gedaan? We hebben dus dat gesprek gehad met meneer Van Dijk en zijn mantelzorger. We zijn om de tafel gaan zitten, hoe gaat het hier nou thuis? We hebben een gesprek gehad met meneer Van Dijk. Meneer Van Dijk is altijd kok geweest, dus koken was ontzettend belangrijk voor hem. Mantelzorger vonden het ook heel fijn, was een stukje ontlasting, want dan was meneer Van Dijk even bezig in die keuken. Had de mantelzorger even een momentje van bijkomen. Nou, daar zijn we mee in de slag gegaan. We hebben een stappenplan gemaakt met foto's erbij. Dus voor zijn favoriete recept. Dus we hebben niet meteen een kookboek gemaakt. Was leuk geweest, maar we zijn klein begonnen. We zijn een kookwekker gaan gebruiken. En we hebben herinneringen ingesteld op zijn tablet. Deze meneer was ontzettend handig met techniek. Hebben we mooi gebruik van gemaakt. Als laatste, dat heb ik net verteld, de kookwekker en herinneringen. En we zijn het keukengerei gaan aanpassen. Dus we zijn iets gaan wisselen in materialen die voor hem wel bekend waren, maar wat meer erkend waren voor in de werkzetting van vroeger. Deze meneer kan nu een aantal recepten zelfstandig koken. En dat zal misschien ooit er anders uitkomen te zien, maar nu lukt het. En dat is dus ook wat ik benoemde met het stukje maatwerk en wat de ergotherapeut doet. Het stukje koken bij meneer Van Dijk is anders dan bij, noem maar op, Pietje, Jantje, Truusje. Want iedereen heeft een ander referentiekader, iemand heeft andere ervaringen. En daar wil je echt op gaan inzoomen. Een ander voorbeeld. Mevrouw Jansen raakte van allerlei spullen kwijt en vergat afspraken. Daar was vooral het stukje structuur ontzettend belangrijk. En wij zijn weer daarmee in de slag gegaan. Wij zijn structuur gaan aanbrengen in de dag met een visueel dagschema. Dat dagschema dat werd gemaakt door de mantelzorger. In de woonkamer, altijd zichtbaar, daar hing een whiteboard. En dat whiteboard werd iedere avond van tevoren, werd daar opgeschreven wat de activiteiten waren van de dag daarna. En omdat dat altijd visueel zichtbaar was, en de klok die hong praktisch daarnaast, en als, even naar de naam kijken, mevrouw Jansen, op de bank zat, was het altijd zichtbaar. De klok is zichtbaar, de activiteit is zichtbaar. Ze had zelf vaak te vragen, wat gaan we doen? En daar liep het ook wel vaak mis. En dat was op die manier eenvoudig te tackelen. Natuurlijk had zij ook aan haar mantelzorger kunnen vragen, aan haar partner kunnen vragen. Ja, schat, wat staat er op de planning? Dat gebeurde ook regelmatig, heel erg veel. En ja, goed, op het moment dat iemand daar last van heeft, dan moeten we daar iets mee. En dit was eigenlijk een hele praktische oplossing daarbij. We hebben ook gebruik gemaakt van een pratende klok en herinneringskaartjes. Het is nu 12 uur. Oh, het is 12 uur. Staat er iets op het schema? Moet ik daar iets mee? Constant toch wel die externe prikkels
om er even bij stil te staan van, goh, moet ik iets, wil ik iets, 12 uur, oh, zie ik ergens iets waar ik iets mee moet? En als laatste hebben we de woning ingericht met vaste opbergplekken. Duidelijke labels, de sleutels op dezelfde plek, een notitieboekje op de kast met een label bovenop de kast, niet op de laadjes, want dat was moeilijker zichtbaar bij deze mevrouw. Bovenop de kast, dit zit in deze la, dit zit in deze la, dit zit in deze la. Mevrouw komt thuis van een activiteit. Goh, waar laat ik de sleutels? Sleutels. Ah, ja, volgende. Zo simpel kan het zijn. Maar je moet er wel op komen. En hoe kom je erop? Ja, als je er echt naar de diepte gaat induiken. En sommige oplossingen zijn heel voor de hand liggend. Hè. Dit is een heel klein, compact voorbeeld. Maar je kunt dit zo breed trekken als zelfstandig aankleden, de deur uitgaan en noem maar op. Dan hebben we rechtsboven meneer Peters. Struikelt regelmatig en voelt zich onzeker. Iets wat ik als ergotherapeut lastig vind, is dat als iemand iets minder goed trainbaar is en iemand raakt slecht op de been, moet met een stok gaan lopen, moet met een rollator gaan lopen, dat lukt vaak niet zo goed. En wat we dan wel kunnen doen, de reden waarom het niet zo goed lukt, is omdat het vaak vergeten wordt. Dus dan wil je allerlei prikkels gaan toevoegen. Maar wat we bij deze meneer ook hebben gedaan, is dat we eigenlijk een volledige woninganalyse hebben uitgevoerd. We hebben voor iedere ruimte in de woning waar deze meneer kwam, hebben wij het valrisico beoordeeld. Een simpel voorbeeld daarvan, de tapijtjes en de matjes die overal liggen. Soms moeten die echt de laan uit, maar soms zijn ze ook prima met anti-slip eronder, is daar geen valgevaar. Maar je wilt dat wel, als iemand zelf niet meer goed de benen kan optillen tijdens het lopen, dan ga je er wel problemen mee krijgen, omdat iemand niet trainbaar is om dat wel weer te gaan doen. Dus dan wil je eigenlijk alle externe factoren, in dit geval de fysieke omgeving, wil je eigenlijk optimaliseren. Dus we hebben een uitgebreide woninganalyse gedaan. Dat kunnen eigenlijk alle ergotherapeuten, daar zijn ze ontzettend goed in. En we hebben daar het valrisico echt de kop in gedrukt. We hebben dus, zoals er staat, het valrisico in kaart gebracht. We hebben geadviseerd over anti-slipmateriaal, beugels en automatische verlichting voor de nachtelijke toiletgang. Dus lampen met bewegingssensoren. Tegenwoordig erg toegankelijk, makkelijk te installeren. Zeker als kinderen, buren, familie, vrienden, kennis helpen daarbij. Ontzettend waardevol dat dat tegenwoordig bestaat. En alsnog is er geoefend met het veilig lopen bij het gebruik van een rollator. Als laatste praktijkvoorbeeld meneer Van Buchten. En dan gaat het vooral om die mantelzorger. Die mantelzorger die gaf aan van ja, goh, ik weet niet wat ik fout doe, maar de communicatie loopt niet zo lekker. Nou hoor ik dat ook wel eens van mijn vrouw. Dat is een ander verhaal. Laten we daar maar vooral niet op ingaan. Maar goed, iemand kan veranderen in zijn gedrag. En kan wat prikkelbaarder worden. Ik zie ook wel een aantal mensen knikken. Die zullen wel in dezelfde situatie als ik zitten thuis. Dat is wel iets belangrijk om bij stil te staan. Want diegene kan er vaak niks aan doen. Diegene die kan er vaak niks aan doen. En dan is het wel de kunst om daar niet alleen je bewust van te zijn, maar ook een manier te zoeken die wel bij je past, maar dat je daar wel mee kunt omgaan. En als het lontje korter wordt, dan is het toch wel steeds pittiger. Dus een stukje training van ja, hoe ga ik als mantelzorger daar nou mee om? Dat is ook iets wat we bij de mantelzorger van meneer Van Buchten hebben gedaan. We hebben geadviseerd over de omgang met partner en de communicatie. Maar ik hoorde net al een beetje, toen ik met een aantal van u gesproken heb, over een stukje, als mantelzorger zijnde, is het gewoon soms erg veel. En dan is het ook echt super belangrijk dat diegene aan de bel trekt. Het hele systeem valt en staat vaak met de mantelzorger. Zodra daar iets mee gebeurt, ja, dan is het, ik zal niet zeggen dat het einde zoek is, maar dan wordt het wel erg complex allemaal. Het zijn ook vaak de situaties die niet zo wenselijk zijn. Dus het is super belangrijk dat als een van uw mantelzorger is en u merkt van, goh, het zit me even hoog of ik weet echt niet hoe ik het allemaal gebolwerkt krijg, trek dan aan de bel. Bij wie dan ook. Als ergotherapeut ben ik ook goed in het stukje, u heeft misschien wel eens van de term bordje vol gehoord.
Ik zie veel mensen ja roepen, super, dat is een goed teken. Om echt te kijken naar een stukje energiemanagement. Welke dingen vind je belangrijk om zelf te blijven doen? Welke dingen zijn misschien oplossingen voor die je wat minder belangrijk vindt? Wat kun je uit handen geven? Maar het is ontzettend belangrijk dat die mantelzorger rechtop blijft staan. Een van de andere dingen die ik net gehoord heb, die vind ik ook belangrijk om wel even te benoemen. Zolang je met z'n tweeën thuis bent en er is een situatie waardoor er hulpverlening nodig is, van een ergotherapeut, thuiszorg, trajecthulp bij dementiebegeleider, noem maar op, dan komen er altijd mensen over de vloer. Als die situatie verandert, iemand wordt bijvoorbeeld opgenomen, of iemand komt te overlijden, dan staat die mantelzorger, is in één keer geen mantelzorger meer, maar die is er wel nog. En dat wordt soms vergeten. Het is ontzettend belangrijk dat je als mantelzorger altijd aangeeft wat je nodig hebt. Dus ook als je merkt van, ik ben nu alleen, help, wie kijkt er nu naar mij? Trek ergens aan de bel, want je bent het waard om gehoord te worden. Dat wilde ik nog even extra delen daarover. Ik denk een hele krachtige boodschap die je echt niet moet vergeten. Is het ondertussen een beetje duidelijker geworden wat een ergotherapeut allemaal doet bij dit soort casuïstieken? Ik zie gelukkig meer mensen knikken. Mooi. Zijn er veel mensen van jullie al in aanraking geweest met een ergotherapeut? Misschien even wat handjes. Ja, ik zie toch al best wel wat handen. Mooi. Of mooi. Het is wel goed dat jullie die weg hebben weten te vinden in ieder geval. Wat praktische info. Ergotherapie zit in de basisverzekering. Heeft u 10 uur per jaar vergoed. Dat geldt voor de ouderen met dementie. Dat geldt ook voor de mantelzorger. Voor mij, voor u, voor iedereen in Nederland. Gaat wel van eigen risico af, maar goed, dat is vaak terzijde. Kun je gewoon een ergotherapeut opbellen? Ja. Je hebt geen verwijsbrief van de huisarts nodig. Je kan gewoon een ergotherapeut bij u in de buurt opbellen. Dat mag Knooppunt zijn, dat mag een andere ergotherapeut zijn. Er zijn ontzettend veel kundige ergotherapeuten in de regio Venray. Dus dat is ontzettend prettig. Ook een hele hoop die EDOMA geschoold zijn. Dus als u het niet weet, kijk even op Google of vraag even of iemand met u meekijkt op Google. Vraag het de huisarts. Er ligt een foldertje achter in de zaal, maar kijk vooral wat praktisch is, want de mensen moeten bij u in huis komen. Ja, dat is eigenlijk een stukje praktische info. Nou, wat kun je nou verwachten? Goh, ik denk aan ergotherapie. Ik spreek dan tussentijd even hoe we met de tijd zitten. Dat is 8 uur, zie ik. Wat kun je nou verwachten? Stel, je neemt contact op met een ergotherapeut. Wat gaan we dan doen? Nou, we gaan eerst met een kop koffie en fly het gesprek aan. Samen met het systeem, allemaal samen. Daarna gaan we dus 1 op 1 met de ouderen met dementie, met de rest van het systeem, 1 op 1 het gesprek aan. We willen diegene tegenover ons echt goed kennen en begrijpen. En daarna pas gaan we over tot het doelengesprek en het behandelen. Dus dan weet u een beetje van, goh, wat komt er dan op mij af? Denkt u nou, goh, ja, heb ik daar nou iets aan, ja of nee? Ik loop wel tegen wat dingen aan, maar goed, wanneer moet ik wat nou? Dat is een lastige vraag. Het enige verkeerde antwoord op die vraag is dat je pas aan de bel trekt als het allemaal te hoog zit. Als je bordje vol is. Dus bij twijfel, trek aan die bel. Zie het als een vrijblijvend gesprek waarop een zorgprofessional even met u meedenkt. Even als een soort helikopter boven u gaat hangen. Hoe gaat het nou hier thuis? Goh, ik merk dit, ik zie dat. Ik zie dat het u hoog zit. Ik merk dat we toch wel niet op één lijn zitten als het gaat hierover, daarover. Belangrijke gesprekken om te voeren. Vind je dat lastig? Trek aan de bel. Ben ik bij de laatste sheet gekomen. Ik heb begrepen dat ik het woord even terug mag geven aan... Volgens mij een heel helder verhaal, Eve. Dankjewel. Eve, we hebben een aantal vragen geïnventariseerd en er waren nog wat openstaande vragen vanuit de gasten. Jij gaf aan dat de ergotherapeut gespecialiseerd is in de doelgroep ouderen. Zit er een leeftijdsgrens aan of is dat ook weer niet zo? Nee, eigenlijk niet. Ik noem het wel ouderen, maar eigenlijk is het voor iedereen die tegen iets aanloopt met een activiteit. En als je kijkt naar beroep ergotherapie, we hebben een aantal specialisaties, erkende specialisaties.
kinderergotherapie, handtherapie en ouderen. En binnen die ouderen heb je dus ook nog het EDOMA-programma. En dat is echt gericht op dementie, op ouderen met dementie. Maar goed, de vraag werd net gesteld inderdaad. Ja, eigenlijk iedereen die al ergens tegenaan loopt, kan zich al melden bij een ergotherapeut. Ja. Dus als ik 40 ben en ik loop ergens heel erg tegenaan, dan hoef ik niet te azelen om in ieder geval te bellen. Precies. Ja. Nou noemde je het net nog een keer, EDOMA. Ja. Waar staat dat voor? Ja, EDOMA is de afkorting van de scholing die de ergotherapeut doet met de doelgroep ouderen met dementie en de mantelzorger. Dus de afkorting van die letters krijg je EDOMA. Daar staat het voor. Oké, het heeft te maken met de opleiding, ja. Nog een goede vraag die werd gesteld. Je gaf aan, wij komen bij de mensen thuis om ze te zien in hun eigen omgeving, wat me ook belangrijk lijkt. Maar stel nou, iemand zit in een verzorgingstehuis, kan die dan ook nog gebruik maken van ergotherapie? Zeker, ja. Er zijn een aantal situaties. Iemand kan met een volledig pakket thuis. Voor de mensen die niet weten wat het is, lekker even vergeten. Heeft te maken met vergoedingsstructuur. Maar ieder verzorgingstehuis heeft ofwel eigen zorgprofessionals in dienst. Of kan ze laten invliegen. Of kan gebruik maken van het netwerk aan ergotherapeuten. Gewoon uit de eerste lijnspraktijk waar ik zelf ook werkzaam ben. Ja. Oké. Want ik hoorde net al iemand zeggen, ik wist eigenlijk niet eens dat het bestond en wat het was. Ja. En ik had er misschien wel heel veel aan kunnen hebben. Eigenlijk is dat heel erg jammer. Ja. Dus ik hoop dat we daar vanavond ook een bijdrage weer in hebben geleverd om bekender te maken wat een ergotherapeut kan betekenen voor mensen. We hebben nog heel kort gehad, net even over een GPS-horloge. Daar gaan wat wijzigingen in plaatsvinden bij sommige aanbieders, geloof ik, over het aantal gigabyte of zoiets. Ik ben technisch niet zo heel goed. Daar hebben we het heel kort over gehad. Ook daar kun je wel in ondersteunen, maar dan gaat het vooral over wat heeft iemand nodig en wat zou daarbij kunnen passen. Want je kan niet zeggen dat werkt of dat werkt niet. Nee, dat is echt maatwerk. Ja, goed zo. Wat ik mooi vind aan je verhaal om te horen is dat je en zowel degene met dementie en de mantelzorger heel erg in beeld hebt. En volgens mij draagt het voor degene met dementie heel erg bij aan het behouden van de zelfstandigheid. Juist. En daarmee ook een stuk waarde als eigenwaarde, gevoel van eigenwaarde als mens. En dat vinden we hier in het Alzheimer Café altijd heel belangrijk. Dus dat deed me ontzettend goed om te horen. Ik wil jou bedanken. Volgens mij was het een heel helder verhaal. Ik kan me zomaar voorstellen dat er telefoontjes gaan komen. Dat is misschien ook alleen maar goed. Dus ik, nogmaals bedankt ook namens iedereen hier aanwezig. En dan ga ik afronden voor de kijkers thuis. Voor onze volgende caféavond, die is 16 juni. Want in verband met Pinksteren zijn wij een week later. Dat betekent dat de uitzending ook later is, de donderdag daarna. Thema voor die avond is jong dementie. We hebben dan gaan kijken hoe mensen met jong dementie op jonge leeftijd lopen toch soms tegen wat andere dingen nog aan als mensen die op oudere leeftijd dementie krijgen. En daar gaan we ook op inzoomen. Wat is er voor mensen met jong dementie? Hoe kunnen zij zo lang mogelijk functioneren en eventueel aan een dagbesteding denken? Wij zien jullie graag de volgende keer als jullie daarvoor openstaan hier in het café. Het is een drukke boel hier, maar wij maken altijd plaats voor meer gasten. Voel u vrij en voel u welkom. Dan sluit ik voor nu deze uitzending af. En dan wens ik u een fijne maand en zien we u graag volgende maand weer terug. Dank u wel.